van harte welkom heten hier in Helfort. In uw Helfort, onderdeel van gemeente Haren. En daar gaan we natuurlijk al op. Gisteravond is de afstap geweest met de dialoog met uw bewoners, maar dan in de gemeente of in het dorp Haren. Vanavond is Helfort aan de beurt. Morgenavond tegen MS en donderdagavond zijn we die support op. Ik moet zeggen, het was gisteravond een inspirerende avond. En ik hoop u vanavond dat u dat ook kunt concluderen aan het eind vanavond. Maar wij gaan het college niet doen en de raadsleden zijn hier aanwezig en die gaan u veel verder begeleiden. Maar we hebben iemand ingehuurd die dat uitstekend voor ons kan en dat is Audrey Royen. En ik wil haar graag het woord geven. Audrey, aan jou. Goed. Nou, van harte welkom. Ik mag u meenemen door deze avond. En om te beginnen, misschien goed om even in het geheugen naar voren te halen. De reden waarom u hier vanavond bent, is de raadsleden willen heel graag naar u luisteren. Wat u vindt, uw ideeën, uw suggesties meenemen. Om vervolgens, eind van het jaar, een weloverwogen besluit te kunnen nemen over de samenwerking met Boksel en Sint-Michiels-Gestel. Dat is de reden waarom vanavond u hier bent uitgenodigd. Hoe gaan we dat doen? Want ja, we willen natuurlijk heel graag dat u vooral aan het woord bent. Ik zal u een korte presentatie meenemen naar het hoe, het waarom, een aantal belangrijke zaken die die ambtelijke samenwerking betreffen. En vervolgens wordt u uitgenodigd om in kleiner verband, in kleine groepjes, met elkaar erover van gedachten te wisselen. Groepjes worden begeleid door raadsleden. Er zullen nog meerdere raadsleden bij zitten. En zij zullen vooral naar u luisteren. En alles wat u zegt meenemen. We hebben om 8:45 een kwartier pauze. En die pauze die gaan we benutten om alles wat in de groepjes gewisseld is, voor u bij elkaar te brengen. Zodat we dat vervolgens hier in deze zaal kunnen terugkoppelen. En u ook weet wat er ook de raad is van hetgeen in die groepjes naar voren is gebracht. Daarna hebben wij nog ongeveer een half uur tijd om met elkaar daarover door te praten. Dan sluiten we af en dan bent u van harte welkom om nog een drankje te nuttigen en met elkaar na te praten. Heel belangrijk om nog eens te benadrukken, er worden vanavond dus geen besluiten genomen. Het is echt om naar u te luisteren. De gemeenteraad neemt een besluit later dit jaar. Ik noem dan even ambtelijke samenwerking, maar dat is een containerbegrip. Dus wat is nou de samenwerking die voor ligt? In concreet is het voornemen om de raad te laten besluiten over het aangaan van een ambtelijke fusie met gemeente Boksel en Sint-Michiels-Gestel. Dat betekent dat de ambtelijke organisaties van die drie gemeenten worden ondergebracht in één organisatie en dat die organisatie drie colleges en drie gemeenteraden bedient. Bestuurlijk blijven alle drie de gemeenten dus gewoon zelfstandig. En er is één ambtelijk apparaat dat het bestuur ondersteunt. En dan is natuurlijk de vraag waarom. Waarom zou je het überhaupt willen? Nou, voor de gemeente Haren is het natuurlijk een afweging geweest, wat komt er op ons af, wat kunnen we aan als gemeente. En als je kijkt wat op de gemeente afkomt, dan is dat nogal wat. Kijken we naar externe ontwikkelingen, dan hebt u waarschijnlijk wel eens gehoord, want dat is heel veel in het nieuws geweest, de decentralisaties, onder andere de jeugdzorg die naar de gemeente overgaat, waar de gemeente verantwoordelijk voor wordt. Maar ook taken op het gebied van de WMO worden verbreed of als het gaat om de participatiewet. Mensen weer aan het werk krijgen. Er komen steeds meer verantwoordelijkheden op de gemeente af. Een andere ontwikkeling die je ziet is dat er ook sprake is van een verplichte opschaling van vergunningverlening en handhaving. En dat niet alleen. Ook daar is het de bedoeling dat de kwaliteitseisen omhoog gaan. Dat vraagt weer meer van de gemeente om daaraan te kunnen voldoen.
Daarnaast is het ook zo dat er is natuurlijk al een goed woon- en leefklimaat. Maar als je nou je krachten bundelt met gemeenten om je heen, dan kun je misschien daar zelfs nog meer aan doen dan dat je dat in je eentje kunt. Dus het is ook een kwestie van kansen grijpen, niet alleen bedreigingen. En tenslotte zie je ook een ontwikkeling dat de dienstverlening die de gemeente verleent ook verandert. De gemeente regelt nog heel veel dingen, slechts veel dingen. En in de toekomst is het toch wel de bedoeling dat er ook wel meer wordt gedaan door mensen zelf. Het gevleugelde woord de participatie, samenleving, de participatie van de partij. En die moet uiteindelijk in de gemeente tot uitdrukking komen. En daarnaast, al deze ontwikkelingen moeten natuurlijk waar worden gemaakt voor minder geld. Want zo is het natuurlijk ook altijd. En dan zijn grenzen aan wat je als gemeente daar zelf aan kunt doen. Kortom, gemeente Haren heeft geconstateerd, in ons eentje gaat ons dat niet lukken. Wij moeten gaan samenwerken. Dan zijn er gesprekken geweest, eigenlijk met alle Meierijgemeenten. En uiteindelijk is het zo dat met twee van deze gemeenten, de gemeente Boksel en Sint-Niet Geert-Gestel, de gesprekken zo ver gevorderd zijn dat er ook daadwerkelijk nu het voornemen ligt om die fusie aan te gaan. Waarom deze partners? Nou, er zijn een aantal redenen voor aan te voeren. Deze drie gemeenten hebben natuurlijk het een en ander met elkaar gemeen. Sowieso de ligging tussen drie grote steden. Maar ook het dorpse, het groene karakter. De oriëntatie, de centrumstad Den Bosch. En natuurlijk is er ook sprake van al samenwerking die nu al plaatsvindt. Het is natuurlijk niet zo dat er nu helemaal geen samenwerking is. Er is al veel. En daarnaast zijn er ook historische banden in het Meierij breed, waar deze drie gemeenten deel van uitmaken. En ook is een aantal strategische kansen, zoals dat zo mooi heet, geïdentificeerd. Wel bijvoorbeeld op het gebied van toerisme en recreatie. Nou ga je zo'n samenwerking niet aan zomaar om het te doen. Dus de gemeente heeft wel goed nagedacht over welke doelstellingen willen we daar nou mee bereiken. Wat moet het ons opleveren? En die zijn eigenlijk samen te vatten met 5 K's. De K komt in elk van die doelstellingen terug, handig om te onthouden. Sowieso, het is de bedoeling dat de kwaliteit van de dienstverlening verhoogd wordt. Dat zou in elk geval bereikt moeten worden. De dienstverlening moet ook kort bij de burger georganiseerd kunnen worden. Kosten moeten beheerst worden. Kwetsbaarheid zou moeten verminderen en dan heb je het over de kwetsbaarheid in de zin van de omvang van het ambtelijk apparaat. Het feit dat als één iemand ziek wordt, dat er niet een heleboel werk blijft liggen, maar dat er ook daadwerkelijk vervanging is. En tenslotte, ja, ambtelijk samenvoegen, maar de lokale kleur moet wel behouden blijven. Ik ga u meenemen door hoe een aantal van die doelstellingen verwezenlijkt zouden moeten worden. Het gaat om de kwaliteit van dienstverlening. Ik noemde al, de participatiemaatschappij stelt andere eisen aan de gemeente, hoe de gemeente zijn dienstverlening organiseert. Veel meer samen met u, veel meer overlaten aan het maatschappelijk veld, aan de burger en op deze manier meer en betere dienstverlening kunnen realiseren. Dat vraagt een omslag, dat vraagt iets van het ambtelijk apparaat om die manier van werken eigen te maken. En het idee is dat het vergroten van de schaal van de gemeente daarin kan helpen. Een ander belangrijk punt is het ja-tenzij-principe. De gemeente gaat uit van vertrouwen. Vertrouwen in de inwoners, vertrouwen in de maatschappij. En dus bereid om mee te denken met de burger, met de maatschappij, om te zorgen dat er ook goede oplossingen voor problemen tot stand komen. Het vraagt een stukje maatwerk. In de huidige organisatie is de specialistische kennis beperkt aanwezig, terwijl die met alles wat op de gemeente afkomt eigenlijk meer aanwezig zou moeten zijn. En tenslotte geldt dat ook nog eens
voor de strategische beleidscapaciteit. Dat wil zeggen besturend, maar die moeten wel goed gefaciliteerd worden. En die facilitering gebeurt door het ambtenapparaat. Dus daar moet je wel voldoende body hebben om dat te kunnen waarmaken. Nou, het idee is dat de kwaliteit van dienstverlening in al deze opzichten ermee gediend zou moeten zijn als je deze fusie zou aangaan. Kort bij de burger, andere doelstelling. En wat betekent dat? Fysieke nabijheid in de zin van, in elk van de drie gemeenten blijft het loket. Heel praktisch, het loket waar je naartoe kunt gaan. Betekent ook dat er wijkgericht gewerkt blijft worden, of gaat worden, met wijk- en dorpteams. En je hebt vast wel ervaring of gehoord van het idee van keukentafelgesprekken. Gemeenten die naar de toekomst om te kijken wat hebt u nodig, bijvoorbeeld op het gebied van zorg. Ook dat moet absoluut behouden blijven als deze fusie wordt aangegaan. Maatwerk moet kunnen worden geleverd. Dat alles en daarnaast, uiteraard, een verdere ontwikkeling van de goede digitale dienstverlening. Want soms is kortbij ook een druk op de knop weg. Zo moet het natuurlijk ook kunnen. Kostenbeheersing. Nou, wat betekent dat? Ongeveer, is becijferd, zou deze samenwerking, deze fusie, de drie gemeenten structureel 3,6 miljoen besparing moeten kunnen opleveren. Voor het beeld, ongeveer 10% van de kosten die nu gemoeid zijn met de bedrijfsvoering. Dat is een fors bedrag. Dus in dat opzicht zou ook echt wat te verdienen zijn. De kwetsbaarheid verminderen. Noem dan even op het moment dat je een hele kleine organisatie hebt en iemand wordt ziek. Ja, dan is het soms heel lastig om de continuïteit van het werk te borgen. Dus het idee is dat door deze samenvoeging in elk geval minder eenpitters op een functie zou je moeten komen te zitten. Dat je goede vervanging kunt borgen bij afwezigheid. En bij calamiteiten, in een grote organisatie, is het idee meer mogelijkheden om daar op een goede manier op in te spelen. Heel belangrijk behoud van de lokale kleur. Dat betekent voorop de instandhouding en de toekomstbestendigheid van de vier dorpen van de gemeente Haren. En dat wordt ook geborgd in die zin omdat de gemeente in deze samenwerking bestuurlijk zelfstandig blijft. De gemeente Haren houdt haar eigen college van BMW en haar eigen gemeenteraad. Dat betekent eigen keuzes maken voor beleid, eigen keuzes maken als het gaat om de begroting. En dan vraagt u zich misschien af van ja, maar als de gemeenteraad blijft, het college van BMW blijft, dan kunnen we ons eigen beleid blijven voeren. Waarom dan wel deze consultatie? Nou, omdat het idee is dat als je zover gaat dat je de ambtelijke organisaties samenvoegt, dat mocht er op termijn sprake zijn van een bestuurlijke fusie, dat dit wel de partners zijn die daar onderdeel van uit zullen maken. Omdat je al dan zo ver met elkaar verbonden bent. En daarvan heeft de gemeenteraad gezegd, ja, dat betekent dat wij wel heel graag willen weten hoe u tegenover deze ambtelijke samenwerking staat. Nou, wat verwachten we nou nu? We willen u dus uitnodigen om in gesprek te gaan, in kleine groepjes, zal ik zo wat meer over vertellen. Dan gaan we eigenlijk over drie vragen. We zouden graag van u willen weten wat u denkt over het waarom van de samenwerking, wat u denkt over de partnerkeuze en wat u vindt van de doelstelling die de gemeente daarmee probeert te bereiken. En wat zijn de argumenten, suggesties ook, die u zou willen meegeven hierover? Nou, wat mag u verwachten van de gemeente na deze avond? Uiteraard alles, niet alleen van deze avond, maar ook wat er opgehaald wordt gisteren en in de twee avonden die nog komen.
wordt door de gemeenteraadsleden meegenomen in de afweging. U krijgt een terugkoppeling van deze avonden door middel van een artikel. En uiteraard een besluit in december of januari. Zijn er vragen tot zover? Ik kom even naar u toe met de microfoon. Kunt u mij zeggen wat de argumenten waren van de andere medewerkers om niet deel te nemen aan deze gesprekken? Dank u wel, zeker. Dan ga ik daarvoor de wethouder van den Dungen uitnodigen. Als ik het lijstje even terughaal, dan denk ik dat volgens mij beperkt tot Schijnholz, het Oederode en Vught. Want het zijn ook toch het meest Oostenrijk zou ik dat kunnen noemen. Oostenrijk is eigenlijk niet echt naar mij gesproken. Daar komt het wel niet. Het is ook een andere regio. Dat was toen ook de reden om te zeggen, nou ja, laten we maar even met andere gemeenten gaan praten. Ja, nou vat ik het wel heel kort samen, maar dat komt wel een beetje op neer. We hebben aanvankelijk met Schijnholz en Oederode en Vught en Haren en Bochtel in een, zijn we in gesprek beland, zal ik maar zeggen, om met elkaar verder te gaan. Uiteindelijk, na heel veel tussenstappen, zijn Schijnholz en Oederode toch richting Veghel gegaan. Vught is nog een tijd erbij gebleven, heeft op een gegeven moment aangegeven. Toen het overigens ook, dat we daar eerlijk gezegd in de gemeente Haren niet zo duidelijk was dat we verder willen gaan, we wilden eraan wat ambtelijke samenwerking, dat was wel gevaar van ambtelijke fusie, dat Vught dat niet wilde. Dat was, ja, ik weet niet of jij dat weet, Jan, maar ik weet het niet. Ja, we wilden even spreken. En toen heeft Vught nog aangegeven van ja, we willen wel, als jullie nou met z'n drieën die ambtelijke fusie doen, dat heet dan een gemeenschappelijke regeling, of niet precies nog, maar in ieder geval zeg maar een soort lichaam waar al die ambtenaren in zitten. Dan willen wij daar wel wat diensten van afnemen. Dat vonden wij niet zo'n briljant idee. Want dan heb je al gauw zoiets van de dingen die bij hun moeilijk lopen, mogen wij dan gaan leveren. En wat makkelijk is, mogen we zelf blijven doen. Dat was volgens een beetje, met ons bedoel ik de drie die overbleven, dus gisteren Bochtel en Haren. Het is, we gaan met elkaar verder of niet, maar we zullen er nog eens naar kijken. Nou, toen bleek ook dat het ook om allerlei fiscale redenen heel lastig was, omdat zij diensten bij ons afnemen, moeten we BTW gaan rekenen en gaan we ook te doen. Het heeft Vught gezegd, hoor. Dus daar stoppen we mee. Ja, dan is dat niet meer zelf. Ik denk dat we die uiteindelijk zullen leiden. Dat lijkt me dan niet meer, maar ik denk het ook wel. Maar dat zien we dan wel weer. Zo zijn de gesprekken gegaan. En ja, keuzes veranderen, keuzes veranderen. We zitten nu met drie gemeenten bij elkaar, die ook een schaal hebben waarvan we met elkaar denken. Ik weet niet precies hoe jongens het waren, maar. Ja, ik geloof het 70, hè, maar ik weet niet hoe het gaat, geloof ik misschien. Dat je ook een schaal hebt en je zegt, nou daar kun je echt wel mee. Het kan ook nog groter. Stel dat als wij mee zouden doen, maar dat wil ik in mijn gedrag staan. Dan zou dat ook nog kunnen. Maar je moet niet onder de 50 gaan komen, dat wordt al lastig. Het gaat over een andere samenwerking, maar het is wel gezegd, naar de toekomst kijken, dus betekent dit wel, als het leidt tot een bestuurlijke samenwerking, dan is dan Vught ook buitenspel op dit moment, of interpreteer ik nou te snel? Ik denk dat iedereen gewoon zo Het beeld is zo wel ongeveer, als je met drie gemeentes je ambtelijke organisatie in elkaar schaakt en zegt nou eens dat je dat 3, 4, 5 jaar lang doet, dan ontstaat er gewoon een eenheid als het goed is, die voor drie gemeentes het beleid uitvoert. Als je vervolgens, om wat voor reden dan ook, maar je zou kunnen zeggen, dan zou het best een natuurlijk proces kunnen komen dat er uiteindelijk toch iemand roept, of dat nou Den Haag is, of de provincie, of wij zelf, van nou laten we nou bestuurlijk maar één gemeente worden herdelen. Dan kun je die ambtelijke organisatie, als je dat met een andere gemeente zou willen doen dan met Bochtel en Gestel, die kun je bij elkaar gaan trekken. Dan krijg je een hele rare toestand. Dus wat wij beweren is dat als je ambtelijk fuseert, en later zou je bestuurlijk gaan fuseren, dan doe je dat in ieder geval met Bochtel en Gestel.
dan kunnen ze er altijd bij komen. Dat zou bijvoorbeeld Vught kunnen zijn, als we dat tegen die tijd wel zouden willen. En ze al die gehele deel zijn niet veranderd. Maar dat is dan natuurlijk aan zo'n meid zelf. Gaat steeds minder voor de hand liggen. Dus ja, natuurlijk. Ja, dus het gaat er nu ook over of wanneer het ooit tot een gemeentelijke fusering komt, ja, staat Vught nu buiten spel. Ja, redelijke wijze. Ja, redelijke wijze natuurlijk. Ja, dus het is een extra dimensie. Het geeft een extra dimensie toch aan deze discussie. Ja, absoluut, heb je gelijk. Ja. U had ook een vraag. Is er ook gekeken naar de bestuurlijke herindeling die direct ingaat en zijn daar die twee naast elkaar gelegd? Ja, ik denk even op een paar politieke woorden passen. het gaat ontzettend snel. De hele ontwikkeling. Laat ik het gewoon, zoals ik het zelf voel, zeggen. Een jaar geleden, hebben we een discussie in de gemeenteraad gehad over dit onderwerp. En het gaat er niet om welke partij, dat is niet interessant. In de gemeenteraad liepen de emoties hoog op of we nou gingen voor een vergaande ambtelijke samenwerking of een ambtelijke fusie. Nou, het verschil daartussen was mij niet echt helemaal duidelijk, voor een gedeelte wel. Maar dat was toen heel belangrijk. Dat was toen in de politieke constellatie van toen. Ik geef daar geen waarde over. Zo was het toen. We zijn nu ruim 3/4 jaar verder. En nu zijn er al partijen. En dat is nou in de ontwikkeling van de tijd. Over ons heen gebeurt natuurlijk van alles. Dus de mening van mensen verandert over dingen. De inzichten. De bedreigingen nemen ook toe. Steeds meer de decentralisatie doet iemand op. Nu zijn er partijen die zeggen van. Ja, laten we die stap maar overslaan van die ambtelijke fusie en gelijk gaan herdenken. Of laten we eerst de ambtelijke fusie doen en dan gaan herdenken. Laten we dat nu gewoon uitspreken. Ja, dat gebeurt. Dat is de dynamiek van de politiek op het moment. En er wordt wel eens geroepen dat het allemaal heel erg langzaam gaat. Nou, in dit verband gaat het heel erg snel. De inzichten van mensen. En ik denk echt dat het ook te maken heeft met de dingen die heel dicht bij u komen. En dat voelt de politiek ook. En de decentralisatie, zeg maar even, in de sociale sector. Komen echt heel dicht bij de mensen. En mensen zien ook, ik zat net toen jij je verhaal in, Arie, even te denken over 6 jaar geleden, toen ik hier wethouder bij u mocht worden, toen hadden we nog geen Intuin 60, waar we provincie, ministerie, echt een zwaarwicht, groot project. Toen hadden we nog geen programma over met sporen, waar we nu mee bezig. Toen hadden we nog geen decentralisatie in de sociale sector. De hoek was net afgeschoten, dat gingen we niet meer doen. Nou, dan gaat Johan binnenkort gewoon, we zijn daar al mee begonnen. We hadden het vraag gehad, hoeveel uur dat al gekost heeft, antwoord en natuurlijk. Dat iemand zou horen. Alle dingen die mensen op zich afkomen. En ik denk dat dat ook een versnelling is